75 jaar na de bevrijding van Oosterhout gaan wij in de kilometer van de vrijheid opnieuw de timeline van oorlog naar bevrijding weergeven in een wandeling van een kilometer. Beginnend bij de Antoniuskerk met de angst van de bezetting, wandelend naar het feest der bevrijding op de markt voor de basiliek. Op 1 september 1939 viel Duitsland Polen binnen en was de oorlog begonnen. Duitsland bezette vele gebieden. De mensen werden geconfronteerd met het oorlogsgeweld en angst. Men zocht elkaar op om samen steun aan elkaar te hebben, op beschutte plaatsen. Dit konden kelders, gegraven putten, bedekt met balken, maar ook schuilkelders zijn. De dreiging ook in Oosterhout was groot. In de pastorie van de parochie van de heilige Antonius van Padua woonde de toenmalige pastoor Alfons van Loon, een gefortuneerd man met een vooruitziende blik. Hij had rap door dat het menens was en liet dan ook snel een aanvraag voor de bouw van een ondergrondse betonnen berging, uiteindelijk een schuilkelder naar ontwerp uit de Eerste Wereldoorlog, neerleggen bij de gemeente. De in 2 dagen verkregen vergunning leidde tot de bouw van de tot nu toe perfect bewaarde schuilkelder door de Oosterhoutse firma Struik. Een tweede naastliggende schuilkelder is helaas ingestort, dus verloren. Wij beginnen aan onze voettocht langs de schuilkelder. Toen de strijd in Oosterhout hevig was en vooral vlak voor de bevrijding, zullen veel mensen uit angst voor de aanvallen van rondvliegende granaatscherven geschuild hebben. Vandaag gaan we door onze oude binnenstad, Zandheuvel, Isabellestraat en Klapeistraat naar de markt. En komt u diverse terugblikken aangaande deze oorlogstijd tegen. En gaat u vanuit de angstige periode naar de feestelijke bevrijding. Dankzij de Engelsen, Schotten en Polen konden onze ouders en voorouders feestvieren op de markt. Wij wensen u een mooie, leerzame en wellicht herinneringsvolle kilometer van de vrijheid toe. Voor in kazerne, voor in bos.